Maar die is heel erg los. Ja, die is los. En die moet dus echt... Kijken. Ja, want dat gaat opgaan worden. Hè? Nee, maar dit hoeft niet te... Dit heeft te maken gewoon met de poot. En de andere drie zijn dit. Dat was mijn vraag, waarom worden ze gerund eigenlijk? Onderzoek. We weten waar ze terechtkomen. Ja, maar de meeste zitten in het water. Ja. Die jongen die gaan de eerste drie vier jaar rondzwerven. Ja. Die krijgen terugmelding uit Brabant, Zuid-Holland, Noord-Holland, meestal uit steden, Purmerend, Den Haag en dat soort dingen zo. Ja. En wat we ook heel vaak zien na 4-5 jaar, dat deze beesten terugkomen in de stad op zoek naar een nieuw territorium. Okay. Er zit nu in Kruidenwijk een mannetje, die had van voorjaar zijn vrouwtje verloren. Ja. En die had binnen 2 weken een nieuwe vrouw, dat bleek zijn dochter van 4 jaar eerder te zijn. Echt? Ja. Dus die dochters hebben de neiging om vlak bij de broedplek weer terug te komen. Mannetjes zwerven verder weg. Maar dan vang je ze dus nog eens een keertje om dat te onderzoeken. Nee, we lokken ze op een gegeven moment met een brode wal op. Ja. En dan kunnen we verder kijken of een groot oog van die ringen aan. Dat is een heel groot nummer op.